wist ik even net wat ik zeg. Wij doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. De Tietmakker. Wist nog dat Beer Boeloe het horloge wat er voor hier? De Tietmakker om een mirakel. Joen hier? Wat, blinder? Dat is de Tietmakker. De dek is de Tiet ik mij stilzetten. Oh, ik moet zien dat ik bij Weekje kom. Nou, rent Omke Willem als een speer van een hoest. Omdat er naar de Zwarte Bergen mat. Blinder, ik moet zien dat ik daar kom. Voordat de naaie ijstiet inzet. Ze zit hier alles weer onder het ijs. Maar ja, hoe zal ik dat doen? Daar rennen Sipke en Beer Boeloe ekkel. Oh, we moeten Omke Willem inheljen, Sipke. Wij willen echt mee naar de Zwarte Bergen toe. Opzitten, Sipke! Ja. Hey jongens. Willen je een ritje op ons reg, mijn meidje? Mijn vrouw en ik willen je hem wel even brengen, ja? Nou, Leuk. dat slaan ze vanzelfs net hoor. Dat even letter. Sipke, wat gaat dit mooi net? Daar zit Beer Boeloe al. Oh. Op krassie weg. Ja, Beer Boeloe. Dit keer dat het sliet jagen. Soort vrouw Kros. Het is goed vast, niet zo stichelbarig. Ja, dan kinderen niet het meiskeer. Wij volgen mijn man maar, want die weet het baard. En ze vliegen het door de lucht op naar de Zwarte Bergen. Omke Willem had intussen zijn oude krijtler uit het vet hellen. Zo, mijn harde buikschuiver zal mij de grif wel hinnenbrengen kunnen. Hij dacht het nog perfect, man. En zo gaat het. Intussen had Mirakel beziet gekregen. Maar dat is meneer Jiltmans, van het bedrijf jouw tijd is uw zielt. wat zou die willen? Ja, wij hebben binnenkregen het bericht dat jou in het bezit binnen van een tietmakker. Hé? Mirakel zucht verheerd op. Hoe weet die man dat? Ja, de moderne tijd, hè. De data is in Burg overal te vinden. Wij weten alles van jou. Ja, hoe je jou neert wat te doen. Dat vindt Mirakel net zo geweldig leuk. Jim weet alles? Wat moet Jim weten van een oude heks? Huh? Mijn ark is van mij, of het wordt van mij. Daar had een oor niet mij neder. Huh? Ach, nou, dat is de aardigheid, vrouw heks. Wij doen jou een heel mooi aanbod van jouw klokje. Wij hebben er interesse in binnen ons bedrijf. Het zou een aardig prototype wijzen kunnen voor een nieuw concept van de tijd in de vracht. En met dat prototype zou ik het bedrijf zelfs een hele stap vooruit zetten kunnen in de tijd. En dan hebben wij het patent en nou, daar zullen wij... Snap je er wat van? En dan Gaat er verder? kunnen jou erop rekenen dat het broekt voor zelf voor het kruttere kweer.
in de wraad. Hé? Ja. Ik ben het grote kwee in de vrood. Misledig je mij net, man? Snauwt Mirakel. Maar dan is het toch nieuwsgierig. Wat kan je mij dan bieden, hè? Voor dat prachtige klokje? Wat zou jou denken van een mooie grote poeder vaske kikkerdril? En een echte miggenzwam? Ja, nou, dat kunnen jou net weigeren. Mirakel trapet erin. Ja, Een mooie grote poederkikkerdril. En een miggenzwam. Dat ken ik zo volle moeite aan. Oh, daar ben ik blij mee. Zei ze, heel innomen, maar haar nije goed. Ja, en die Jiltmans is er gek nog net. Hè? Hij zal het klokje goed broeken. Ik bedoel, voor het kreeg. Op dat stuit komen Beer Boeloe en Sipke ongen bij Wikje in de Zwarte Bergen. En Wieke is er ek. Ja, jongens. Wikje, dochter daar wordt in de steencirkel. Ja, ze zal beziekje de tijd weer van hemzelf te maken. en zal het dan weer gewoon winter en zomer worden, zoals altijd? Vreeg het Sipke. Ja, wees. Dat is het plan. Ja, want het kan net heel tijd weer verrooien. Omdat een oor aan de Wieserkust draait. Nou, zei het Wikje. En ze rent tussen de stenen. Goh. Ja, ik ham. Nou is de macht door de tijd van mij. Jiltmans rent nu zo gauw als een kinderboskuut. Sabliet is er maar de tijd maken. Ho, wat zal ik er al wel net bij dwaan kennen? Mijn baas hoeft dit net te weten, zelfs. Daar komt Omke Willemongen. Op een brommer, de kruidler. Wien uit de west, wien uit de eest. Let de tijd weer besteen in een heel goede geest. En dan wat? Stikken is de tijdmakker. Omke Willem is de sa oer henne rieden. Daar keert mijn plan. Oh, ik kijk altijd een weg. En vooraast een brotte wille. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.